Als word ik een cirkel. Stil lees ik. Sjoch mij hier lezen, in het nijtrillend ritme van de klap van de trein en in dat van heeg simmer en miggen. Sjoch hoe het mijn wezen stadig kantelet van rjocht op een man, naar zwier als van liem een lizend bist. In reek en in reet lees ik lang uit op splinters en loek, als word ik een cirkel, mijn knibbels omheeg. Vlier wordt van ijs, kjeld kleidt mij uit en neemt macht uit mijn lief. En omdat wat zo zichtbaar en stikken is, skamje ik mij en om mijn lizen. Ik wil sjongen nou, maar het hege lood van een ben in lucht dat terug ruten van squallen valt. En wij kroepen onder een memmeskelk, die het zwiert naar kaniel en apels roekt en mijn veilig schoolplak is. En ik weet dat ik aans tussen velden fiets, maar mijzelf achterop als een bang blierdend jonkje, dat ik breng hoe de grens van dat triljen. Ik beziek je mijn lichaam te keren, haan onder de holle, als zil ik sliepen. Op mijn brutsen bed van ijzer en stiel lees ik vannacht en wacht je.